Het was in de 20e eeuw, in een klein koninkrijk aan zee, dat een ras van armzalige keuterboeren zich uit de grauwe massa omhoog werkte tot de hoogste regionen van de natie. Door hard werk en een onverzettelijk geloof in eigen kunnen stoten de telgen van dit geslacht in slechts enkele generaties door tot 's lands politieke en zakelijke elite en droegen zo bij tot de ongekende groei van hun Vlaanderland tot een der meest welvarende regio's van het continent. Op het eind van de 20e eeuw onderging het Koninkrijk aan Zee een zuiveringsbeurt. Onverhoeds werd de familie Deschryver het symbool voor alles wat verkeerd liep in het land. Dit is het verhaal van een uiteenvallende familie in een uiteenvallend land in het hart van Europa.